Goeie. Ik dacht, het is zo lekker waar, hè. We gingen gewoon lekker naar moedertaal heen. Lekker even mensen interviewen. Vind ik wel leuk, gewoon zin in. What are you eating? I don't know. It's very bad. Yeah. Why? That's a salmiak lolly. No, I don't know. I don't know what it has. Where are you from? Bulgaria. You never eaten a salmiak lolly? No, what does it have? It's like a bit of salt and sweet. Yeah, I don't know. It's disgusting. Do you like? Yeah, I like you it. Want it? You just had some from the lolly? Yeah. I'm not gonna eat your lolly, I'm sorry. Too bad. Maybe Max wants some, but or Bram. Yeah, that's fine. Yeah, but we don't usually share these things. No? No, you We do in Bulgaria, we do. We don't mind. Yeah. No, you don't mind in Bulgaria? No. But do you have lollies in Bulgaria? We do have lollies, but not this one. What kind of taste do you have in Bulgaria? I don't know, normal fruits, something, yeah. What do your companions think of the lolly? It's like mystery box. I don't know what is that, but yeah. I mean, it's nice. Nothing. Oh, you like it? Nothing special, but it's nice. I mean, sugar. Sugar with some salt, but it's like a bit. How do you say it? Like a bit spicy, maybe. Yeah, maybe, but I didn't get to the flavor, so I don't know yet. Oh, you're not even on the I'm flavor. still on the outside part, so I don't know. The flavor. He has more flavor. Yeah. Oh, but you are already further. Yeah. Still, you don't like because I already saw you did it again in your mouth. Not for me. I gave it another chance, but it's not good. No. Oh. Sorry. Yeah, no problem. Yeah. Enjoy your lolly and your stay in the Netherlands. Thank you so much. What are you doing here? We're making a video. Yeah, for what? We have a company here. It's called Aguye. And I am the Fryske vlogger. I have a YouTube channel. Really? Yeah. Okay, show me. Wait. The Fryske vlogger. I don't know how to spell that. It's like you're gonna. It says here on the microphone. Martijn Paul made it for me. Ah, okay. Are we gonna be in the video? Think so. Okay. We're gonna share it. Yeah. You're gonna share the lolly with yourself. Yes. It's great, man. It's pretty funny though that you are eating something like typical Dutch. Maybe I don't know. Is it typical Dutch? This lolly? I don't know. I don't know. Is it? I don't know. I don't know. Sorry? I don't know Dutch. I don't know. I had it a lot. I'm gonna look at the guy behind the camera. Salmiak lolly is voor typisch Nederlands wezen, net. Nou ja, op zich wel. Toch? Yeah, it's a bit maybe like drop. Do you know drop? Yeah. Oh. Yeah, like licorice. Yeah, licorice. Yeah, it's called drop. It's also a bit typical Dutch. Yeah, I mean it's not Dutch, but it's like Northern Europe thing. Yeah, it's all yeah. It's a bit like yeah. I don't know, man, how to say it, but it's like drop. Yeah, drop. Yeah. Did you have drop? No. No, we have it. We have it in Bulgaria as well. But we don't eat that much. Yeah. I don't like it. Yeah, we don't really like the licorice flavor in Eastern Europe. Yeah. We like other things. We like alcohol. Alcohol. Yeah. Do you drink a lot of alcohol here? We are new to the Netherlands. We haven't seen a lot. Yeah, we drink a lot. What do you drink? What kind of alcohol? I personally drink a lot of beer. Beer. Okay, we like beer. This guy over there drinks a lot of vodka. Vodka, good brother. It's called the vodka boy. Good. Yeah. We like that. We drink. So he's rich. To have money for You see it on his jacket. He has a very expensive jacket, so he has a lot of money for the vodka. But most of the times he buys it from the Lidl. They sell that? I didn't In know they Lidl? sell vodka in the Lidl either. No, not here in the Netherlands. In Germany they sell it in the. Ah, okay, smart. Yeah, so if you want to buy vodka here, you have to go to the liquor store. Yeah, we know. There are only wine in grocery shops and beer. Yeah. What? You should try rakia. What? Have you heard? Rakia. Rakia? It's like raki? It's like Yeah, sort of. That's the Turkish version of it. But yeah, it's pretty similar, but we made it from different fruits. It's from Bulgaria? yeah. Where can I get it? Can Well, you get it here? You have it somewhere in your pocket? Well, maybe they have Well, we have maybe. a Balkan shop here. Yeah, so maybe yeah. they have it there. Yeah. Yeah. Also, like the Russian store. What was the name? Which Russian store? Russian store? Yeah. Kalinka? Kalinka, yeah, the Russian store here. Maybe they sell it. Yeah. Maybe, yeah. If you know, please leave a note in the mailbox. Okay. Okay. We will do. Okay. How long will you stay here? I am leaving today, sadly. Already? Yes, I was here only for like 4 days.
Yeah. You don't want to stay here? No, no. The weather is nice now, but I need warmer. I need beach type of weather. Wow, it's already warm here. Not enough, not enough. Oh, okay. How long will you stay here? I will stay until the end of the semester, which ends June, July. Yeah, if I finish on time. So, yeah. Then you go back to Bulgaria? I don't know. If I find job here, I will stay. But I want to go to the beach. What kind of job are you looking for? At this point, everything, to be honest. Okay, but what are you specialized in? What do you study? CMD, multimedia design. Well, we make campaigns and creation. We work with CMDers. Can she have her Seriously? internship here? Yeah, maybe. Okay, good, because she's searching for internship. Why not? We already have a Spaniard sitting here, so... Yeah, are you doing graphic design stuff? Or? Yeah, a lot. Oh, okay. Every day. Okay, I will search more. You don't have to search, you just step into the door here, and then you can ask. Okay, I will do that. Yeah. Yeah, sure, That was nice. it's not a joke. Okay, no, it's nice information actually. I need to do my internship, so... Well, and what are you, you're also staying till the end of the semester? Well, probably it's a kind of unplanned, but probably longer than that because I have a job, but I also probably move. And my boyfriend is Dutch, so... You have a Dutch boyfriend? Yeah. And what is your line of work? What do you study? Well, I study leisure and events management, but like now I'm working in a hotel. I don't have directly anything for that, but who knows, eh? Yeah, it's fine. I have a job for now, so it's okay. Well, thank you very much. We go further and we go ask some other people and enjoy the lolly again. Thank you so much. I'll give it another chance. Okay. Have a nice day. Ja, you too. Bye bye. Bye. Ja, wat doe ik wel? Maar ik moet mij op foto. Ja, natuurlijk wel. Helemaal. We kunnen wel praten, los, maar dat hoeft Maar ik net. maak het op bus. Oh, oké. Nee, dan ga ik het sportieren. hè? Ik ben ook een fan, dus... Oh, nou, dat is monteren. Maar hier Ja. vind ik Ja, maak je een foto. Doe maar eens. Ja, ik heb wel veel meer natuurlijk, hè, dat we op foto gaan. Ja, dat kan wel, hè. Sure? Nou, super. Oh, deze wordt, ja. En hoe is het toen? Marije. Marije. Nou, Marije. Nou. Ontzien, hè? Ja, wat zin. En succes in de bus. Ja, bedankt. Dit is maar goed Venray, denk ik. Maar goeie. Kom je ooit Venray? Ja, helemaal. Ja, hè? Maar dan kom je en hier naar het noorden toe dan. Mooi toch? Ja, mooi werk hier. Ja, zeker. Zijn je bijna klaar of gaat het bijna open of hoe zit het? Volgens mij 2 mei of zo. 2 mei? 2 mei gaat hij open. Oh, ik ben benieuwd. Heel anders. Hier staat hier een Laplace. Wat publief? Een Laplace staat hier eerst. Ja, dat was het inderdaad eerst. Ja. Nou wordt het volgens mij een zusje. Bent u hier al lang aan het werk dan in Leeuwarden? Ja, een tijdje, een dag of 6, 7. En dan komt u uit het zuiden van het land. Wat vindt u van Leeuwarden? Ja, mooi. Mooie stad. Slaapt u hier dan of gaat u de dag weer op en neer? We zitten hier bij Van der Valk. Oh, ja. Dus, Hebt u wat van de stad kunnen zien of alleen maar aan het werk? nee, nog niet. Weinig gezien. Kijk aan het werk hier. Ja, keihard aan het werk. Ja. Jullie ook toch? Ja, wij ook. Ja, zeker. Ja, ja wij net zo goed. Ja. Wat is dit voor stuk gereedschap? Wat is dit? Een buigtang. Oh, is dat een buigtang? Ja. De boerstaaf? De boegstaaf. Ja. Ja. Oké, ja. Nou, kijk, we maken toevallig een clip van een liedje. Daar heeft iemand ook wel een boegstaaf. Maar dit is hem dus. Daar kun je ijzer mee buigen, denk ik. Ja, met deze kunststof. Maar er zijn er ook van ijzer. Ja, oké. Nou, interessant. Ja. Nou, doe ze groet in Venray. Ja, dat zal ik doen. Oké, dank u wel. Nou ja, ze bezig hier wat waarderen, hè? 2 mei begreep ik dus dat je er eventueel hier moet en dan hebben we hier dus een restaurant erbij. Oh, dat zit je trouwens heel goed hier. 2 mei open, ja, jeetje. Ik zal hem wel vragen trouwens op al die foto's. Dan komen ze, maar ik een man werk hier of zo? Het zusje. Het zusje, ja, het bent ook ja, het zusje. Ja. Sluit je aan bij ons gezellige team. Nou, misschien mag ik ook wel sluiten. Hey. Het ziet er gezellig uit. Ja. Maar kan ik werkje of het is gewoon met team hier en dan de bier gewoon. De bierwijze. Ik kijk een oude video. Dit waren vrienden van mij vroeger. Oh, oké, nu niet meer? Ja, jawel hoor, maar gewoon dit was vroeger. Oh, zo. Ja, die waren ook een keer in de video. Ja, toevallig. Dus ik had het vandaag daarover, want ik zag u. Ik dacht, u bent een Fryske vlogger. Ja, klopt inderdaad. Ja, ja. Daaraan denken. Kijk je er wel eens naar de video's of niet? Nee, dat niet. Maar ik weet wel wie u bent. Nou, dat is leuk om te horen. Mm-hmm. Dankjewel. Ja, graag gedaan. Ontjen. Ja, hoi. Ja, hetzelfde. Hoi. Wat vindt u van Leeuwarden? Nou, hartstikke leuk. Ik woon er al mijn hele leven. Oh ja? Ja, ik kom hier ook vandaan. Nooit gedacht om ergens anders te gaan wonen? Nee, nooit eigenlijk, nee. In de toekomst wilt u hier misschien blijven of wilt u weg?
Nou, ik wil je wel blijven. En nu praat ik Fries, maar praat je ook Fries kan het? Nee, dat niet. Nee, ik kan het wel redelijk verstaan, maar nee, ik praat alleen Nederlands. Hoe komt het nou dat ze in Ljouwert eigenlijk in Fries praten? Ja, weet ik niet. Ik ben zelf dan gewoon Nederlands dan opgegroeid. Ik heb wel familieleden die wel Fries praten, maar niet heel veel. Maar op de basisschool ook niet heel veel mensen, nee. Wil je zelf niet Fries praten of hoe mag ik het zien? Sorry? Wil je zelf geen Fries praten? Of? Nou, het is meer dat ik het gewoon niet kan. Ja, en ik heb in een verzorgingshuis gewerkt. Daar praten wel veel mensen Fries, dus daardoor heb ik het wel veel meegekregen. Maar ik vind er niet heel veel van of zo. Maar ik vind wel dat het moet blijven, toch. Het is toch wel iets wat origineel is in Nederland. Dus ja. Leuk op de jaren. Dankjewel. Oké, nou dankjewel. Where are you from? Slovakia. Oh, Slovakia. I see you. Do you travel here in the Netherlands? No, I actually study here. I just came from home. I went to visit a bit the family and friends and stuff. In Slovakia? Yeah, in Slovakia. And how is it to be back in Leeuwarden? I mean, the weather is nice, so it feels good. It feels like a different country. I mean, it's nice. It's not the best. But... So you study here in Leeuwarden? Yeah, at NHL. And what kind of study do you do? It's communication and multimedia design. Oh, CMD. Yeah, CMD. Yeah. I just talked to a girl who was from Bulgaria who also studied CMD. A lot of Bulgarians everywhere here. Why do you come from Slovakia to study in the Netherlands? Well, I don't know. I just saw the study and I thought it was interesting. And also I read that Leeuwarden is like a student city in the Netherlands. I wanted to go abroad, so I was like, okay, why not? Let's try. So I guess that's why. And was it a good choice? Yeah, no. I mean, it's not bad actually. When the weather is nice, it's really good. But I just really don't like when it's like 5 months no sun. It's just so lazy. Nobody feels like doing anything. But it's nice overall. Like, it's nice to make some money. To work here is so much better than in Slovakia. You like barely make any money if you have a part-time job there. So it's good in some ways, of course. But is it then the idea to study here in the Netherlands and go back to Slovakia to work over there, or? No, I don't think so. I think I'm just gonna go explore more countries probably. I don't think I'm gonna stay here, but definitely not go back to Slovakia either. Why not? Is it not a good, not a nice country anymore or something? It's nice. It's just like I've been there for a lot of time already, and I don't feel like going back there. I mean, it's always nice to come back to visit for a bit, be with my friends and family, but I wouldn't want to live there. So I just don't think it's for me, to be honest. No Slovakia for you? Slovakia, only for a bit. Okay. Only for a while. That's enough, I think. Well, nice talking to you. Thank you. I have a YouTube channel. It's called the Fryske Vlogger. Maybe you know it. I don't know. I don't think so. Okay, well, you can look it up if you want on YouTube. So I'm just talking to people on the street. Okay, thank you. Yeah, thank you very much. Thank you. Okay, bye-bye. Bye-bye. Nou, ik vind gewoon even benijd wat hier in Ljouwert brengt, Joert. Nou, school. Ik ga naar school toe. Ja. De vakantie is nog net begonnen? Nee, nog niet. Die begint vrijdag. Ja. Had je zin om de vakantie? Ja, ik heb wel zin in, ja. Ja, zeker. En had ik al vakantieplan? Werken. Ja, de hele vakantie. Nou, leuk zo'n vakantie, hoor. Ja. Nou, valt mee. Maar het is wel leuk hoor, werk. En wat voor werk doe je dan, als ik vragen mag? Animatie. Oh. Ja. Ja. Op camping of zo, of moet ik het zien? Ja, vakantiepark. In Gramsbergen. Gramsbergen, oeh, waar ligt dat? Slagharen? Oh, ja, dat is in Oost-Overijssel, denk ik. Overijssel, ja, klopt. Ja. Of kom je daar ook vandaan? Ja. Maar animatie, wat moet je doen dan? Dan moet je kinderen vermaken, of hoe moet ik het zien? Ja, kinderen vermaken, bingo presenteren, een beetje knutselen, ja, spelletjes spelen en dat. Ja. Nou, klinkt goed, maar dat is wel... Is het leuk werk? Ja, ik vind het wel heel leuk werk, ja. Ja, aan de ene kant zegt ik op vakantie, hartstikke leuk, maar dan moet je in één keer wel weer de hele vakantie werken misschien. Ja, klopt. Maar als je kinderen en zo blij kan maken, dan word je zelf ook altijd wel blij. Ja. Goed om te horen, Ja. Dankjewel. Alsjeblieft. Ja, nou, en een fijne vakantie dan. Ja, dankjewel. Hetzelfde. Wat brengt jullie hier op deze mooie dag hier in Leeuwarden? De zon. Yes! Ja, ben je een zonliefhebber? Ja, kijk mijn kleur. Ja. Ja. Nee, kom maar. Oh, sorry. Maak je... Nee. Oké, ja? Je vriendin die heeft er geen zin in? Nee, helaas. Je is een beetje bang voor de camera van de Fryske Vlogger. Oeh, wat coole naam zeg. Fries vroeger. Ja, cool hè? Ja, heerlijk. Leuk. Wat heb jij met Friesland? Ben je geboren? Ja, dat heb ik ermee. Wil je hier graag blijven wonen of wil je ergens anders naartoe?
Nou, dat zie ik nog wel. Als ik even eerst de haven afmaak, naar kijken. Weet ik niet. Misschien. Misschien wel een goede keuze inderdaad, ja. Ja, eerst even school afmaken maar. Ja. Maar praat ik Frysk? Verstaat wel, maar ik weet niet. Ik moet het wel altijd praten, maar ik vind het niet leuk om te praten. Van waar mag het praten dan? Van mijn heid. Ja. Die vindt het jij dan verplicht? Ja, nou niet verplicht, maar die wil het wel. Pa en Beppe ook. Maar mijn moeder die zegt opgedonderd met de taal. Ik vind het niet leuk. Oh ja? Ja, niet mooi. Op zakkenbalje. Ja, letterlijk. Nee, niet leuk. Nee. Dus du hast er geen zin om te praten dan? Frysk? Nee. Maar kerst het wel? Nou, nee, maar wel verstaan. Dus dat is genoeg, toch? Maar du zegt in Heide ook dat is het spreekt. Ja, mijn vader wel, maar mijn moeder niet. Leuk. Oké. Nou, Nou, dankjewel. Oké. Oh, bliksem, hier een ambulance hier. Bliksem. Alsjeblieft. Ja, dankjewel. Ja, dankjewel. Ja, jou bedankt, mevrouw zonder namen. Ja, dankjewel. Jelly. Oh, Jelly? Jelly. Oké, Jelly, dankjewel. Goed, Jen. Hoi. Hartstikke leuk om te zeggen. Dit is een video van de Fryske vlog. Pak ik het moment even, hè? Leuk om te zeggen. Dit is een video van de Fryske vlog. Vond ik leuk. Doe dan toe omheen. Moest nog meer zien, abonneer je dan. Of wil lid. Hey? Dan kun je nog volle meer exclusieve dingen zien. Hè? Zoals die ene jongen die met de Carbage Run maïs met zijn beppen. Niet geheel ontoevallig familie van mij, maar goed. Tot de volgende keer. Geweldig.